Jordi, een heel bekend gezicht. Ja, als je me kent van Paul de Leeuw, dan ken je me misschien wel, ja. Wat zeg je, was jij niet dat jongetje wat achter het behang verdween? Ja, klopt. Onder meer wel, ja. En hoe voelde dat nou dan? Ja, ik heb er natuurlijk wel iets vaker op tv gekomen, maar achterbang was erg anders, ja. Ja, en nu gaat het langzamerhand, kom je echt als zanger in de wereld, hè? Ja, het is toch wel, ook wel wat wennen. En ja, dus het is toch wel vreemd om, je maakt het nu allemaal mee en je bent er wel een beginneling. Dus wel heel spannend, absoluut. Dit is absoluut mijn grote droom, ja, absoluut. Ja. Maar je maakt wel je school af, hè? Ik maak zeker mijn school af, dat is toch wel het belangrijkste. En ik vind, je moet toch wel een papiertje op je zak hebben. Stel dat het er niet van komt, of het lukt niet, dan heb je altijd nog papier om achteraf dan toch wel iets te gaan doen. En je bent vandaag in Emmen op te treden en je bent ook bezig met een nieuwe single, hè? Klopt. Ja. In september volgt mijn single, of althans in deze maand is de bedoeling. Mijn album komt ook, dat komt er ook. Eigenlijk zou die gisteren al uit zijn, maar door privéomstandigheden wordt het iets later. En het geeft niet. Hij komt in ieder geval toch in september. En dan komt het helemaal goed. 6 platenmaatschappijen ben ik benaderd. Nou, door de 1 label, JSF Music, heb ik getekend. En mogen naar Paul de Leeuw terug, want ik mag daar mijn single zingen. En dat wordt in september. Als Paul de Leeuw weer van start gaat, dan ben ik daar ook. Ja, en dan moet die start vast iets met behang zijn. Nou, ik hoop het niet, maar jij hebt er wel zin in, hè, zo te zien.